welkom bij deze nieuwe video. Vandaag ga ik weer een beauty hack uitproberen. Een make-up hack is het. En het is een hack van de app TikTok. Voor de mensen die die app niet kennen, het is een beetje zoals Instagram, Facebook. Je kunt je daar gewoon aanmelden en daar gewoon allemaal hele leuke video's op plaatsen. Als je op die app gaat, je ziet echt een heleboel hele snelle video's, hele grappige video's. Je hebt daar ook beauty hacks, zoals die ik vandaag ga proberen. Ik heb de app niet, ik heb het ook niet echt op de planning staan om het te gaan doen. En dat omdat ik echt al mijn handen vol heb hier aan mijn kanaal en aan mijn Instagram. En ik er niet weer nog iets bij wil hebben. Maar het is nou wel echt een app die echt gaande is. Bijna iedereen heeft het, een heleboel ook niet zoals mij. Misschien in de toekomst dat ik het ook ga doen. Maar voor nu staat het niet echt op de planning. Maar goed, ik zie dus altijd heel veel TikTok video's gewoon op Instagram of Facebook. Die gaan dan gewoon viraal. En een ervan was een make-up hack waarin de meid haar hele gezichtsmake-up anders deed. Dus ze deed eerst poeder en dan pas het liquid. En het was gewoon helemaal een beetje in de war. Maar die techniek moet er dus voor zorgen dat je make-up veel smoother op gaat. Je gezicht er gewoon veel beter uitziet. En vooral voor de mensen met een vettige huid, daar is het ook echt vooral opgericht dat het vettige wegblijft. Dus ja, ik wil de hack ook gaan proberen. En ik dacht zoals altijd weer, ik ga dit gewoon doen op beeld samen met jullie. Dan kunnen we zien wat ik ervan vind. Ik ga mijn make-up ook weer de hele dag erop laten om te zien hoe mijn gezicht er aan het einde van de dag uitziet. En ja, ik ben gewoon echt heel erg benieuwd of dit gaat werken. Want heel vaak werken dingen ook niet. En dan denk ik echt, hoezo is het viraal gegaan? Het werkt echt totaal niet. Maar ik heb goede hoop voor de hack. Dus we gaan het gewoon proberen. Vergeet niet alvast te liken en te abonneren als je dat nog niet hebt gedaan. En dan gaan we snel beginnen met de video. Zoals ik al zei in de intro, de hack is in principe echt vooral gericht op mensen met een vettige huid. Dat heb ik niet. Ik heb een normale slash droge huid. Maar voor mij zou het ook gewoon moeten werken om gewoon mijn huid mooi smooth te maken. En ik ben gewoon echt heel benieuwd of ik er echt oprecht beter uit ga zien dan hoe ik mijn make-up normaal doe. Normaal doe ik gewoon dagcreme, primer, foundation, concealer en dan de rest. En ik denk dat de meeste van ons de make-up ook in die volgorde aanbrengen. Maar ja, we gaan gewoon even bekijken wat je moet doen in de hack. En dan ga ik dat ook doen. Ik ga heel even snel de video laten zien aan jullie. Moisturize first. Then after moisturizing, take some translucent powder. I usually use the Fit Me one. And I just lightly dab it all over my face. Not too much. Then take some setting spray. It could be any setting spray. I usually use the NYX one. After the setting spray, take a primer and just put your primer. Also, wait for the setting spray to dry first. Then, just put on your foundation and just see what happens and how amazing your makeup is gonna look. Nou, zoals je kunt zien is het een hele rare volgorde. Poeder voor de liquids en dat soort dingen. Wat ik ook echt heel vreemd vond was dat de primer ook pas na de poeder kwam. Dus ik ben echt heel erg benieuwd hoe dit gaat zijn op mijn gezicht. En een heleboel mensen hebben ook al een video gemaakt omtrent de hack. En veel vinden het ook gewoon fijn. Dus ja, ik heb niet al te veel video's gezien. Maar ik heb er volgens mij... Ik heb er eentje gezien. Ik heb één video gezien van een meid die de hack ook heeft geprobeerd. We gaan het gewoon proberen. Ze begint dus gewoon normaal eerst het gezicht met dagcreme. Dat ga ik ook doen. Ik gebruik er eentje van Clinique. Deze is super cute met allemaal bloemetjes en ook mijn naam. Kijk, staat op Sarah. Super cute. Dus deze ga ik gewoon aanbrengen zoals ik normaal doe. Ik had die dus nog niet aangebracht. Normaal doe ik dit al voordat ik de video begin. Maar ik was bang dat het in verband met de hack nog helemaal niet moest. Maar... dit is dus gewoon zoals altijd. Oké, dan losse poeder. Zij gebruikt de Fit Me losse poeder. Die is hier helaas niet te koop bij ons. Ik gebruik mijn Coty Airspun losse poeder. En ze zeggen dat je die gewoon lichtjes moet aanbrengen over je hele gezicht. Dus dat ga ik doen. Oké, ik heb hier mijn grote poederkwast. En dan pak ik gewoon een klein beetje poeder. En dit breng ik dan gewoon zo lichtjes aan over mijn hele gezicht. Ik volg ook een meid hier op YouTube. En zij doet dit echt altijd. Zij brengt altijd eerst de poeder aan en dan pas de rest. Want zij heeft een vettige huid. Dus er zijn echt al een heleboel mensen die dit zo ook al doen. Dit schijnt dus echt ideaal te zijn als je een hele vettige huid hebt. Zo, ik heb niet al te veel aangebracht. Ze had gewoon gezegd een lichte laag. Oké, dan moet je setting spray aanbrengen op je gezicht. En zij gebruikt die van NYX. Ik heb die niet, maar ze heeft ook gezegd je mag gebruiken wat je wilt. Dus ik gebruik hier deze van Revolution. Dus deze ga ik sprayen over mijn hele gezicht. Ze heeft ook gezegd dat die echt helemaal droog moet zijn. Dus ik ga even een beetje waaien. En nu pas komt primer. Dit is echt zo raar. Ik gebruik mijn Too Faced Hangover Primer.
En die breng ik gewoon aan zoals ik altijd doe over mijn hele gezicht. Oeh, ik voel echt verschil op mijn gezicht. Normaal als er niks onder zit, dan het voelt dan gewoon een beetje anders. Maar nou voel ik echt dat er een soort van laag onder zit. Dat is wel apart. Ik hoop niet dat mijn make-up straks veel te dikkig wordt. Oké, en dit was het dan. Nou moet je gewoon je make-up aanbrengen zoals je altijd doet. Als fondue tag gebruik ik mijn Benefit Hello Happy in de kleur 6. Die breng ik aan met mijn NYX spons. Als concealer gebruik ik mijn Fenty Beauty Concealer in de kleur 210. En dan pak ik de poeder die ik net ook heb gebruikt en daarmee ga ik even smeken. Zo, en dan weer een beetje mijn Max & More Fixing Spray. Deze is gewoon van de Action. En die ga ik even sprayen om alles mooi in elkaar te blenden. Zo, mijn base zit er nou helemaal op. Mijn gezicht ziet er gewoon goed uit. Niks raars of zo. Er is niks waarvan ik denk, oeh, dit vind ik niet zo mooi. Ik heb wel het gevoel dat mijn gezicht iets meer cakey is dan normaal. Maar ja, je hebt ook nou een hele extra laag eronder gedaan. En ja, voor een vettige huid is het wel waard. Want mijn gezicht ziet er alsnog gewoon heel mooi smooth uit. Ik denk ook dat je het gewoon goed kunt zien op beeld. I love it. Er is niks waarvan ik denk, oeh, dat vind ik wel echt minder of zo. Dus voor nu, it looks great. Ik ga heel even mijn hele gezicht afmaken en dan kom ik zo bij jullie terug. Daar ben ik weer. Ik heb mijn hele make-up afgemaakt. Ik heb een mooie zwarte gele wing gemaakt. Ik heb mijn gezicht afgemaakt. Bronzen, blush, een hele mooie glow. En mijn lippen. Wat heb ik op mijn lippen? Sweet Tea Lip Pencil. Ik heb een matte liquid lipstick van Pixie. Dit is in de kleur Punch Nude. Een van mijn favoriete nude kleurtjes. En ik heb ook nog de Jeffree Star Lip Gloss opgedaan. In de kleur Safe Word. Dus dat heb ik op mijn lippen. Oké, mensen, wat vinden we van mijn gezicht? Het ziet er oké uit. Ik moet wel zeggen, zoals ik ook al net zei, het is echt een tikkietje meer cakey dan normaal. Het is ietsje meer dikker. Het is ietsje meer plamuurachtig. Niet heel veel. Het is echt maar een heel klein beetje extra, wat echt vast alleen ik zie. Maar ik zie het wel. Als dit echt mijn gezicht helemaal mat zou houden, bijvoorbeeld ik had een hele vettige huid, dan was het zeker waard geweest, want mijn gezicht ziet er gewoon nog steeds goed uit. Dus ja, ik ben benieuwd of mijn make-up er beter op blijft zitten. Als je dat doet, dan ben ik daar wel echt heel happy mee. Maar voor de rest is het nou niet echt per se dat ik zeg, oh wauw, echt een drastisch verschil. Dit moet iedereen gaan doen. Mijn gezicht ziet er veel meer smooth uit. Dat echt totaal niet. Ja, we gaan het zien. Even kijken, hoe laat is het nou? Het is 12:30 zoals je kunt zien. Is mijn achtergrond niet te cute? het is dus 12:30 en ja, ik ga het gewoon de hele dag oplaten. Het is nog vroeg, dus ik heb nog echt gewoon de hele volle dag. Dus ik ben heel erg benieuwd of ik aan het einde van de dag tevreden ben over mijn make-up en of de hek echt nut gaat hebben. Dus ik zie jullie straks weer. Hi iedereen, ik ben weer terug. Ik sta in mijn badkamer, dus je hoort een beetje echo. En ik vlog dit met mijn phone, niet met mijn vlogcamera, want die maakt mijn huid altijd smooth en je kunt het dan niet goed zien. Het is nou even kijken 7:30. Ik zal het even hier laten zien. Want ja, obvious, ik maak dit nou met mijn phone. Dus ik kan daar de tijd niet laten zien. 7:30 bijna. Of iets over 7:30. Deze klok staat by the way nog een uur achter. Zie ik nou hier net. Die moet ik even veranderen. Maar het is nou dus iets over 7:30. Mijn make-up zit er al de hele dag op. Ik heb vandaag een uur gesport, mensen. Oh my god, ik sport echt nooit. Maar ik heb vandaag ook een uurtje gesport en mijn make-up zit nog helemaal goed. Mijn huid is ook helemaal mat. Matter dan normaal, dat valt wel echt op. Ondanks dat mijn huid niet echt vettig is, wordt het toch altijd ook hier vooral bij de kin toch wel een heel klein beetje vettig. Niet heel veel, maar ik zie altijd wel dat het ja, iets minder droog wordt. Maar niet echt heel vettig, maar dat heb ik echt nooit. Maar het is nou matter dan hoe het normaal is. Dus de hack heeft echt nut. Mijn huid ziet er echt gewoon nog toppie uit.
Dus als jij echt een vettige huid hebt, denk ik oprecht dat dit echt super veel verschil gaat maken. Want ook ik zie een beetje verschil en mijn huid is niet eens vettig. Of ik nou dit iedere keer ga doen, nee, want nogmaals, ik heb dus geen vettige huid. Dus voor mij is het zo'n minimaal verschil dat het niet echt nut heeft om dit nog te gaan doen. Maar ik moet zeggen, als mijn huid echt vettig was of echt heel extreem vettig, dan was ik dit echt wel blijven doen. Het heeft echt nut en mijn huid ziet er echt top uit. Dus ik raad het zeker aan voor mensen met een vettige huid. Heb jij nou een vettige huid en heb jij dit al gedaan? Laat ons even weten beneden wat je ervan vindt. Want ik ben dus heel benieuwd wat de mensen die ook echt oprecht een vettige huid hebben ervan vinden. Want ja, ik schat in dat het echt veel nut gaat hebben. Maar ja, ik weet het dus niet 100% zeker. Maar ik denk het wel. Dus let me know als jij de hack ook hebt geprobeerd of nog gaat proberen. Laat het ons dan weten. Maar goed, ik raad het dus zeker aan voor een vettige huid. Vond je de video leuk? Vergeet niet te liken en te abonneren. Ik plaats hier ook 2 video's in beeld die je ook kunt gaan bekijken. En dan hoop ik iedereen weer snel terug te zien bij de volgende video. Doei!